Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. U hoort het, Bix is altijd ready. En gisteren had ik een gesprek met Dodo. En er zijn een paar reacties losgekomen. Ik heb veel comments gelezen. Maar ja, iedereen heeft een mening. En zoals u weet ging het over, moet de PG wel of niet blijven? En toen kwam er van alles uit bij Dodo. En nu sta ik bij Bix en Bix. Goeiedag, welkom in ons programma. Goeiedag. En Dodo heeft een aantal dingen geuit gisteren. Zoals, hij is het niet eens met de PG. Die ene meneer moet opgesloten worden. En wij spraken Karen, je wilde graag een reactie geven. Wat is je reactie? Kijk nou, goeiedag luisteraars, kijkers. Kijk, deels heeft Dodo gelijk. Als hij het over de PG heeft hij gelijk. Ja, als mensen opgesloten moeten worden, bepaalt hij niet. Dat is één. Twee is, dat is voor het Openbaar Ministerie. Ja toch? Maar wat schetst mij de verbazing? Opeens sprong die man toen op de president. En daar ben ik niet eens met Dodo. Ja toch? Want zaken zijn niet zo gezegd of opgespeld zoals hij het verklaart. Ja toch? Want ik hoorde hem uitspraken maken volgens mij over de president liegt. X van ze heeft beloofd. De president heeft geen enkele belofte gedaan. Ja toch? We waren ook tijdens de gesprekken, maar men heeft geen geduld. Ja toch? Kijk, wij van Street Media. Kijk, wij onderhandelen ook met deze regering. Ja toch? Maar als iemand je iets heeft gezegd, dat wil niet zeggen dat de persoon je belooft toch? Nee toch? Dan moet je gewoon rustig afwachten totdat het zover is. Ja toch? Maar alles van deze man het moet snel gebeuren. Dingen gaan niet zo als jij het wilt. Ja toch? Sommige dingen nemen tijd. Sommige dingen moet je geduld erachter. Ja toch? Ja. Maar je nog kiezen dan, zolang hij niet aan zijn trekken komt, begint hij gif te spuwen. Is niet goed. Is een slechte eigenschap. Ja toch? Kijk, wij zijn mensen onderling, we maken fouten. Maar zolang iets hem niet goed zit, begint hij onderdag dingen te zeggen. Ja toch? En natuurlijk, als je dingen zegt met je mond, gaan ze eigen zaakje gaan ze eigen leven gaan leiden. En dan wil soms een leugen gaan lijken op de waarheid. Maar dat is niet waar, het is een leugen wat Dodo daar verklaart. Ja, mensen zeggen waar rook is vuur. Er is geen enkel vuur, laat staan rook. Hij gooit volgens mij met poeder, dan lijkt het op rook. Dus poeder gooit hij. Oké, maar hoe denk je of weet je dat hij zomaar dingen heeft gezegd? Wat deed van de president heeft een belofte, het is niet waar. Als men jou, weet je wat, ik ga je dit geven. Heeft ze dat gezegd? Als men jou nu vraagt bijvoorbeeld, waarin ben je sterk? Oh je bent sterk in stikken. Dan moeten we iets gaan zoeken in die richting voor jou, toch? Ja, dan moet je geduld opbrengen, toch? Maar was maar dat idee dat we het morgen al. Dan ben je een verwend kindje. Nee, dat gaat niet. Hij is fout. Hij moet niet doen, maar zomaar dingen zeggen met zijn mond. Zolang hij springt op die president, ga ik hem aanvallen. Hij mag het weten. Je kijkt niet als je Street Media bent of geen Street Media. Ja, toch? Ja, maakt het niet uit als je Street Media bent of niet. Je bekijkt het. Ja, want hij heeft ook zoiets geuit van ze is bang en ze is aan handen en voeten gebonden. Ze is niks aan handen en voeten gebonden. Jouw verstand, die vrouw, de verstand is nog niet hetzelfde. Stel je eens voor. Snap je? Die vrouw is niks aan handen en voeten gebonden. Je bent in regeren met andere coalitiepartners. Toch? Dingen gaan niet zo hoe jij denkt dat het moet gaan. Ja, met die mensen moeten onderhandelen, toch? Is net dan met een vrouw in huislief, toch? Ga je gewoon dingen doen à la dol? Nee toch, dat kan niet toch? Je gaat geen dingen à la dol doen toch? Dat is niet, dat is geen leven zo. Ja toch? Nee, klopt. Dus hij moet niet komen zeggen die voor zijn handen en voeten gebonden. Dat is geen waarheid. Dat is geen waarheid. Het is een leugen, is daar. Ja, u ziet het mensen, we zijn gewoon in de stad bezig. Alles gebeurt zoals het gewoon gaat. Hij is ook bezig met zijn ik moet wat zoeken voor mezelf. Ik kan niet gaan focussen op die regering dat ik daar werk moet vinden. Nee, maar dat is het probleem bij velen van ons. Ja, maar kijk, ik weet niet hoe het is gegaan of wat er wel of niet is gezegd. Maar men gaat niet zomaar
van de een op de andere dag toch gek doen, eigenlijk. Ik weet niet, als je het gek moet doen. Nou, ik zeg het maar gewoon in mijn eigen woorden. Soms, Ja, de manier hoe hij tekeer gaat. Ik vind dat hij tekeer gaat. Want if alles maar moest gaan tekeer. Er is maar zo goed geschreven. Oneven, zolang er iets fout is, toch? Ook toen we samen met hem waren, want hij zei er niet meer. Zolang de persoon ontevreden is dit zijn gedrag. Ik kan een model mee, man. Is dat niet dat? Dat you know, alles aan dat you wil moet geschieden. Nou, het werkt niet zo. Ja. Maar oké, maar hoe dat APG, Tori? APG was het, want ik heb met verschillende mensen gesproken en kijk, het is als 3 jaar lang men roept van de PG moet weg, we hebben geen vertrouwen in de rechterlijke macht. En vandaag aan de dag, wat zien we? Dezelfde mensen die dat gingen roepen, maken het nu zo moeilijk om de PG te vervangen of een soort van herstructurering, in ieder geval Structurele, of wat? ja, een herstructurering van de rechterlijke macht of een herindeling. Ja, ze willen, herindeling. Waar bepaald diezelfde koppen daar de hoofd zullen zijn. Yes. Ja, dat is listig en dan ga ik het gewoon, is listig van A20. Oh, broeder Raymond, oppasser, u bent listig. Daarom was ik zo fel tegen deze man. Wacht even, dus eigenlijk breng je schoen bij A20, maar het is niet echt duidelijk voor mensen. Hij komt met die frommels van hem niet, toch? Dat ze de PG niet moeten vervangen, toch? Daarom was ik fel tegen deze man. Jullie denken dat ik grappen maakte, no? Tijdens voor Satoki tijd. Je weet precies wie die mensen zijn, die precies weer gaan tegenwerken. Dan kom je in die coalitie om dat ding te frustreren. Ja, toch? Misschien dat net een rol die ze man is begon play. Hoe heet hij? Die meneer Raymond. Ja. Ja, toch? Vele mensen denken eigenlijk dat het aan de ABOP ligt. Iedereen speelt zijn spelletje mee. Maar hun zijn altijd willig om te kijken waar kan. Maar je hebt mensen net als A20. Toch? Ik ga gewoon zeggen, want ze komen en ze allemaal drijven politiek. Weet je wat jullie bezig zijn te doen? Verkiezingen nog demo. We beginnen te komen. We beginnen met propaganda die saiko. Die 30. Gewoon met propaganda die 30. Nou, wat doe drapen voor Roko, dat gemeenschap. Pura pigi. Pura pigi. Dan kom je niet bij praten, meneer Raymond. Je moet niet bij komen praten. Ja toch? Wat waren uw woorden voor de verkiezing? Ja toch? Nu zit hij daar. Kijk wat u ervan maakt al. Jullie maken propaganda voor 20. Want 20 willen we weer een spelletje komen spelen. Dus is een kick niet meer op die samenleving. No? Die PG moet werkelijk weg. Vrouw frustreert dat ding. En hoe staat de NPS erin? Heb je een idee? Ik weet niet hoe de NPS erbij staat. Ze voeren allemaal maar nu, tot nu toe propaganda. Wanneer het zo goed uitkomt. Als ik een minister een punt moet geven, toch? Bij NPS, dat is het minister Pokkie. Oké. Krim, ja, die minister Pokkie. Maar NPS is constant bezig met propaganda. Ook wanneer het goed uitpakt, zie je ze. Wanneer het een beetje stroef is gaat, waar blijft de vicepresident? Ja. Kom met je volk praten, je bent vicepresident. Dat kan je zelf ook maken door ook met het volk te praten. Raak gewend met het volk. Het volk moet je gaan kunnen vertrouwen. Eigenlijk mag ik hem deze tips niet geven. Het is voor mij president van de NDP. NDP for life. Maar hoe denk je, en hoe staat een BEP erin? BEP heb ik altijd gezien als NDP hoor. Eerlijk, dus mijn zienswijze. Ik heb BEP nooit echt anders gezien. BEP is altijd één met de regering. Die mensen daar zijn betrouwbaar. Eerlijk, dat is mijn inziens. Als het over de BEP gaat, zijn betrouwbare mensen. Ja man. Oké, mooi Tori. Maar Lukuno, de NDP zelf heeft regering, we hebben een NDP-president. Zij de APG deed het. De president gaat alle moeite maken op alles wat in de vermogen zit, toch? Gaat ze doen, zodat er een stuk herstel komt in die rechterlijke macht. Ja toch? Er gaat herstel moeten komen. Maar we gaan het goed moeten doen. Ja toch? Als ze vervangen moet ze vervangen worden. Ja, maar dan moet je ook wel iemand hebben om gelijk daar te plaatsen. Dus er zijn geen mensen? Er zijn capabele mensen, ja, maar kijk, ik weet niet hoe ze tegenover staan. Wel, die Songerland is wel kort, die Van der Saan. Ja, toch meneer Van der Saan, met respect, Isabi. Hij heeft wel een korte lont, maar die man weet zoveel over wetten.
Hij kent dat hele systeem. Wat is er nog vreemd aan om zaken recht te trekken? Het zijn genoeg mensen. Ja toch? Maar ze willen iets regelen, die Rijmen, die meneer Rijmen van A20 en die corneutjes daar. Zeg je corneutjes, want ze zijn allemaal volgens hun geschoolde mensen, advocaten, mensen met een juridische achtergrond. Isabi, dan gaan ze het clubje willen beschermen. Jullie zijn gevaarlijk bezig en jullie verleden het volk. Jullie moeten geen propaganda voeren zo vroeg. Laat het voor Biks. En Dada en Dodo en die mensen die propaganda moeten voeren, die propagandisten, is niet jullie taak. Hoe opeens zo aan doen belangrijk? Begin ze de wet voor de country, begin zorgen dat Nyamboen koppel in de winkel, begin ze dat een en ander medici. Dat begin doen. Ja, stop voor propaganda. En dan gaan mensen wel waarschuwen voor dit, hè. Het is listig, hè. Kijk, een parlementariër krijgt 130.000 toch, zoals ze zeggen. Ja toch? Maar meneer Atompai is er meegekomen toch? Met die initiatiefwet, als ik het goed heb. Mensen, jullie moeten meneer Atompai niet vergelijken met die assembleeleden. Meneer Atompai heeft geen enkel geld van de regering nodig. Dat geld daar zijn ook niet nodig. Dus dan gaat het druk en gewoon door, maar man, ik doe dit rest maar wel. Je zei dat meneer Atompai speelt ook een beetje politiek met dat ding. Je zei dat Atompai, no player, big sabidor. Ja toch, want je hebt niks van hoe doe je. Je hebt gewoon hoe de same do, je zet je legacy. En je maakt hem maar je na young boy wel. Is dat toch, maar bidor, siki bigs, is dat toch? Propaganda ne play. Afruku, yo komandi, maar afruku. Ja, begin ze trasan toe gaan nu drapen, ja. Qua ideetjes van heel rechterlijke macht moest zitten. Is dat jouw man, potelijk young boy. Doe je werk, is dat toch? Tanzania ook, Losje toch? Doe je werk hoor. Als ze doet de werk ook naar behoren, is een van die jongeren die opstaat. Hoe die andere weer, Afonso, zijn die, ja, is dat weer? Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Ja, het zijn mensen die je vaak hoort. Ja, die brood hoor ik vaak, maar ik weet, misschien hebben ze zijn mond dichtgeslagen. Brood, zo staat, tjago mi man. If a fout, is dat, you know, make fout, you zeker, you know, make fout, toch? Dat de vrij, of iets van een werk kreeg. Ja, maar misschien hebben ze ook geen vertrouwen in de rechterlijke macht. Want als we kijken toen, het in 2020 is er gaan mensen zijn opgepakt. We hebben geen vertrouwen in deze rechterlijke macht. Kijk dat ding van een baita laatst weer. Zo kunnen we doorgaan. Het moet een politiestaat worden, dat is zo heel rommel zijn. Dus het zou een soort Cuba-achtig iets worden, weet. Normaal, nieuwe vrede. Ja, maar dat klopt. Ik heb die vragen. Ja, kijk, je zegt van de president doet er alles aan om toch te kijken wat ze kan doen met het probleemgeval. Wat ze gaat doen, niet kan doen. Oké, wat ze gaat doen, toch? Ja. Maar in de tussentijd lopen er zaken waar mensen van verschillende partijen bij betrokken zijn, toch? En die vertrouwen is niet daar. Nee toch, omdat de PG selectief. Ja toch? Selectief bezig is toch. Dus eigenlijk moet dat heel ding dat verschoond worden toch. Ja toch, maar kijk nou. Maar hoe kunnen... Ik vraag mezelf af waarom het ook zo lang duurt. Ja toch? Het geeft van de PG, het vermoeit me ook. Zie je, president probeert blad aan samenleving. Maar samenleving staat wel erop dat die PG vervangen moet worden. Want je moet blad, ja. Maar hoe lang nog ga ik het moeten bladen? Soms dat ik toch. Ja toch, blad en jaggy press. Nou, dit is maar drapen. Ja, ze gaan zitten. Maar hoeveel tijd nog? Kijk, er zijn verschillende groepen natuurlijk. De ene is voor, de andere is tegen. De andere ziet het als een onbegrijpelijk ding. Zijn elite. Ze gaan hun belangen beschermen tegenover ons die daar beneden zitten. Dat offeren ze ons voor hun gewin. Dat is wat ze doen. Zie je, die begint te blatten daar voor die PG. Ze drinkt u champagne met haar of koffie of wat. Zet u bij haar op de bank. Ja toch? Dan is ze rapport die volk zei je kort pot wat straat. Dan had je bestop ja ze met donder erop. En wie? Wat? Waarvoor? Ik zie dat you toch de man van straat de man van sapsepsa toch de op grote in grote lijnen op één lijn zit in ja. Het is de straat, wij zijn de straat, wij zijn de samenleving. Ja. Laat ze goed onthouden.
Niet hun die daar zitten, de elite. Wij zijn die samenleving. Als Biggs iets zegt, als Baida iets zegt, als Piqué iets zegt, grijp het met beide handen op. Ga even naar verifiëren, klopt het, analyseer dat ding. Hebben die jongens gelijk? Ja toch? En dan gaat u erachter komen dat steeds weer, die jongens hebben gelijk, want die jongens hebben die samenleving. Wij horen die grieven van het volk. Daarom dat ik kom bij een gym, dat Biggs hier play wel ISO. Look no the next day man Noma City. Is wat ik aanhoor toch? Dan moet ik het schuilen. En dat was gevaarlijk, dat hebben ze met Bouterse gedaan. Ja, de Kibri Wallo Takigamang, dat volgens Bouterse, meneer de president Bouterse, ging alles goed. De Belega kill. En is het nu ook het geval bij de nieuwe president? Met die jongeren die we daar hebben, hun zijn, ze gaan mij sneller begrepen. Die jongeren die om die vrouw heen zijn, dan mogen ze zeggen wat ze willen hoor. Van wie dan ook. Voor mij gaat het geen ene niks uit. Iemand die jong is, een kind moet je de kans geven om fouten te maken zodat je zo'n kind kan corrigeren. Ja toch? Dus als ik die me bewaka kruipie, dan me probeer waka, die me vado. Dat is mijn belief. Dat is mijn opleiding, dat is niets eraan. Je moet eraan werken. Ja toch? Dus we gaan fout noemen dat je beklaat maar heel bilang zo. Je bent niet goed ergens. Ja toch? De jongens aan de loont vrouw. Ik begreep Biggs. Omdat unava sem lichting. Ja toch? Is onze tijd, is onze generatie. Die ouders zijn misschien wat trager om het te begrijpen. Vergis u niet in, want toen Oeruan hebben zij begrip van als geen ander hoor. Ze begrijpen het heel systeem en ze weten dat we die jongeren gaan laten nu, dat hun over moeten nemen. Dus ze geven ons de gelegenheid zodat we kunnen leren en fouten kunnen maken, zodat we dadelijk geweest zijn, maar dat we door kunnen gaan met dit land. Oké, nee, dat is mooi, dat is mooi. Ik kwam erop van, toch zijn de mannen van de straat op één lijn. Kijk, er is een soort social media oorlog ook aan de gang tussen de verschillende... We zijn op één lijn met die cadentie die Cadentie bent ineens dat hij op... Cadentie bent opeens dat hij op één lijn is. Hij is op geen enkel één lijn. Eerste rij, welke eerste rij? Welke eerste rij? Er is geen enkel eerste rij. Asso. Er is geen enkel eerste rij, welke eerste rij? We zijn op één lijn daarvoor. Dus jij bepaalt. Jij. Ja hoor. Jij bepaalt in welke richting we gaan. Nee toch? Of welke lijn je bent. Nee, je moet je werk gewoon doen. Ja toch? Oké dan. Dan Biggs, tot slot. Er zijn een paar actualiteiten. Ik wil gewoon heel kort een reactie van je. Die man ook weer die zijn staat van beschuldiging hebben gesteld van oh wee is Noor Mohammed. Wat is jouw mening daarover? Is een film. Is een film. Is een scenario. Noor Mohammed van VIP hebben ze erin gezet. Hoor. Hebben ze bron gezet. Hoor. En wie nog meer? Nog één. En Hoefdraad volgens mij. Is een bom. Het is weer een bom. Biggs zijn al die bombs. Oké. Is een bom. Dan gaan we even wachten op die uitslag van die bom en dan kom ik weer bij je terug. Ja man. Snap je toch? En verder nog wat te zeggen tegen anyone? Nee, dat was het. Kijk, als ik iets heb gezegd, is het gezegd. Als je het te hard wilt nemen of als je me uit wilt stellen, is het zaak. Maar ik heb het gezegd. Wat op mijn hart staat, heb ik gezegd. Ja, toch? Dat heeft hij mogen horen van Siki Biggs van Street Media. Ik ben Natasha Conrad. Like, subscribe en share. Fijne dag. Tjoe. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk.
met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com for the generation.